Hij geeft toe dat hij zwavelzuur over de vrouw heen gooide. Maar ook hij is slachtoffer, vindt de verdachte. Het gerechtshof in Den Bosch boog zich vandaag over het hoge beroep in deze heftige zaak. En verder vandaag. Deze huizen rollen zo de fabriek uit en een slotgracht zonder water. Goedenavond, een gruwelijke aanval met stokslagen en zwavelzuur. En alsof dat nog niet genoeg was, een half jaar later ook nog brandstichting. Daarover ging het vandaag bij het gerechtshof in Den Bosch. De dader is het namelijk niet eens met de straf van 12 jaar cel die hij eerder kreeg opgelegd. Verslaggever Mark van Leijden praat ons zo meteen bij, maar eerst terug naar 2022. Een 29-jarige vrouw uit Burghaamstede wordt in mei 2022 aangevallen door een man uit Duitsland. Hij probeert haar te wurgen en overgiet haar met zwavelzuur. Zijn minderjarige stiefdochter helpt hem. Ruim een half jaar later steekt hij ook het huis van de vrouw en haar zoontje in brand. Volgens de slachtoffer zit haar ex-man achter de aanslag. Hij zou niet kunnen verkroppen dat de relatie voorbij is. De Duitser beaamt dat de ex achter de aanval zit. Volgens hem is hij door de ex gedwongen om de vrouw te verminken en later ook haar huis in brand te steken. In 2024 wordt de Duitser door de rechtbank in Middelburg tot 12 jaar cel veroordeeld. De stiefdochter krijgt geen straf omdat ze niet toerekeningsvatbaar was. Hier in de studio nu verslaggever Mark van Leijden. Mark, vorige keer dus 12 jaar cel. Verdachte vond dat te hoog ging in beroep. Wat was dan nu de eis van het Openbaar Ministerie? Nou, het Openbaar Ministerie zag geen reden om af te wijken van de eerdere straf die is opgelegd. Dus eist ook weer 12 jaar, want ze zeggen dat de verdachte weliswaar een opdracht heeft gehandeld. Maar dus, ja, de feiten liegen er niet om, dus daar horen gewoon forse straffen bij. Nou, de verdachte zegt dus, ik onderken dat ook helemaal. Ik heb dat nou eenmaal gedaan, die strafbare feiten gepleegd. Maar toch vind ik dat ik een lagere straf moet krijgen. Waarom dan? Nou, hij vindt eigenlijk dat er een getuige nog moet worden gehoord. Die kan verklaren waarom die psychische druk, waar hij zegt onder te hebben gestaan, dat die echt aanwezig was. Hij zegt dat de voormalige partner van het slachtoffer, Diane, dat die de opdracht heeft gegeven, maar die ook hem heel erg onder druk heeft gezet door zijn kinderen te bedreigen. Hij was dus bang dat hen iets zou overkomen en daarom heeft hij die opdracht gewoon uitgevoerd. Daarbij heeft hij ook nog steeds verklaard, Diane, het slachtoffer, kende ik echt niet. Nee, hoe is het eigenlijk met Diane? Diane heeft vooral fysieke, maar ook geestelijke klachten. Ze heeft tweede en derde graads brandwonden opgelopen over haar hele lichaam. Ze kan haar arm niet meer goed strekken. Ze heeft ook zichtbare littekens in haar gezicht en op haar armen. Op haar handen ook. En daarnaast heeft ze ook geestelijke klachten. Ze heeft een trauma opgelopen. Ze is continu alert. Ze slaapt ook heel slecht. En daarnaast zegt ze ook nog dat ze geïntimideerd wordt door mensen rondom de verdachte. En getekend dus voor het leven. Over 2 weken uitspraak. Mark, dankjewel. Waterschap Scheldestromen onderzoekt eerdere meldingen over misdragingen van waterschapsbestuurder Marien Westraten. Hij kwam onlangs onder vuur te liggen vanwege de bedreiging van een Omroep Zeeland-verslaggever. Volgens het waterschap waren er dus al eerder signalen binnengekomen en die worden nu onderzocht. Marien Westraten heeft inmiddels zijn uitlatingen tegen de journalist bevestigd. Maar zegt dat hij het gevoel heeft dat er een klopjacht op hem is geopend. En dat daardoor bij hem als mens de temperatuur hoog is opgelopen. De zaak wordt volgende week woensdag besproken in een extra vergadering van het waterschapsbestuur. De politie is op zoek naar getuigen van het incident waarbij afgelopen zondag in Goes een 24-jarige man uit Oekraïne in de Vesten is overleden. Hij kwam door verdrinking om het leven. Omdat de politie niet kan achterhalen hoe de man in het water terecht is gekomen, doet ze nu dus een oproep aan getuigen om zich te melden. Ondanks de droge sloot viel een reis naar Frankrijk vanmorgen in het water voor deze Duitse toeristen. Ze hadden een caravan niet goed vastgekoppeld en dus sloegen zij met de auto af, maar ging de caravan recht door de sloot in. Hij is ook flink beschadigd aan de achterkant en daarom kan hij voorlopig niet meer gebruikt worden. Het is misschien de oplossing voor de woningnood. Nieuwe huurwoningen die grotendeels kant-en-klaar uit de fabriek komen en binnen een paar maanden kunnen worden neergezet. Conceptueel bouwen heet het. Conceptueel bouwen is eigenlijk gewoon slim bouwen. Dat is slim ontwerpen, slim ontwikkelen. En met die slimmigheidjes kun je dus ook snelheid maken en efficiënter bouwen.
En bij ons is dat met name in de fabriek bouwen. Dus wij assembleren of wij bouwen heel veel in de fabriek. En vanuit de fabriek hebben we het helemaal slim ontworpen en geëngineerd. En vanuit daar kunnen we het heel snel bouwen op de locatie. En in dit geval is dat de Oosterscheldestraat in Middelburg, waar Woongoed een aantal oude huurwoningen wilde vervangen. Vorig jaar in oktober zijn de bestaande woningen gesloopt. En in mei dit jaar is Fijn Wonen gestart met het aanbrengen van de funderingspalen. En uiteindelijk is het de bedoeling dat de woningen eind september, begin oktober worden opgeleverd aan onze huurders. Naast de snelheid heeft conceptueel bouwen volgens Nissen nog meer voordelen ten opzichte van de huidige bouwmethode. Je kan efficiënter bouwen, je bent minder afhankelijk van weersinvloeden. En wij maken ook gebruik van robotisering in de fabriek. En robotisering betekent dat je ook minder mannetjes nodig hebt. Nou, personeel is best wel een uitdaging in de bouw, ook bij ons. Dus ja, daarmee kun je dus snelheid maken. En opschalen ook. Hè. Je kunt dus meer woningen in kortere tijd gaan maken. De woningen zijn ook van alle gemakken voorzien. Wij leveren altijd inclusief volledig ingerichte badkamer. Zelfs het toiletrolhoudertje zit er al in. Dat geldt hetzelfde voor de toilet, geldt hetzelfde voor de installatie. Je moet je voorstellen, het is 2 draadjes in elkaar knopen en dan werkt het allemaal. Zo simpel is het echt. Dat Woongoed Middelburg bewust voor deze manier van bouwen kiest, heeft voornamelijk te maken met de locatie. Dat heeft te maken met het feit dat de bouwlocatie midden in een bestaande woonwijk is gelegen. En door de korte bouwtijd bij deze bouwmethode kunnen wij de overlast voor de omgeving zoveel mogelijk beperken. Daarnaast is conceptueel bouwen ook goedkoper dan de traditionele manier. Het heeft ook met de kosten te maken, maar met name met de planning van de bouw, omdat we die zo kort mogelijk willen houden. Volgens Woongoed Middelburg is deze manier van bouwen niet de enige oplossing voor de woningnood. Er zijn namelijk meerdere factoren die daarin een rol hebben. Denk daarbij aan de locaties die beschikbaar komen om woningen te realiseren. Maar wij zien zeker wel dat het een hele goede bijdrage kan leveren aan het snel en betaalbaar realiseren van woningen. De woningnood wordt alleen maar hoger en de snelheid alleen maar belangrijker. Handjes worden minder, dus daar wordt dus fabrieksmatig woningbouw met robotisering wordt alleen maar belangrijker. De Westsluis van het sluizencomplex in Terneuzen is voorlopig helemaal buiten gebruik. Door de droogte golden er al allerlei beperkingen en mag er ook in de Oostsluis en de Nieuwe Sluis niet de hele dag geschud worden. Maar de situatie is nu dus zo erg verslechterd dat de Westsluis helemaal niet meer gebruikt kan worden. Ons 4e keer dat het hitteplan is afgekondigd en eigenlijk merken we er niks van. Ondanks de hitte is het vandaag bij verzorgingshuis Cederhof in Capelle goed toeven. We zitten in het nieuwbouw met de warmtepompen die nu het gebouw koelt. En het is heerlijk koel, rond de 22 graden overal. Aan het hitteprotocol houden ze zich toch maar wel. Natuurlijk, want de ijsjes vinden wij te lekker om voorbij te laten gaan. Maar we hoeven geen extra drinkmomenten of alleszins, want iedereen heeft het heerlijk koel. En slapen, hoe gaat dat? Fantastisch. Doorgelast. Dekentje? Ja, dan denk ik dat ik er maar over. Kleding in mijn blote kont. Maar toch zijn er ook zorgen. Dat gedoe met te weinig water, dat zie ik heel erg somber in. Want als we geen water meer hebben, dan wordt het wel heel erg moeilijk. Ja, terechte zorgen natuurlijk van mevrouw Zoethout. De gevolgen van de droogte zijn inmiddels op steeds meer plaatsen zichtbaar. Normaal zou ik hier met mijn bootje kunnen varen, maar dat is nu niet mogelijk. Dat komt door de aanhoudende droogte. En ook hier bij Slot Haamstede is dat goed merkbaar. Die bodem hier die is natuurlijk normaal gesproken een zakje daarin weg. En dat je daar nu op kan staan, ja, dat is al bizar. Je ziet de droogtescheuren zie je erin staan. Ja, dat laat zien dat het echt heel erg droog is. Het grondwater in het gebied staat uitzonderlijk laag. Volgens Natuurmonumenten staat het zelfs lager dan tijdens de extreem droge zomer van 1976. Zo vroeg in het jaar hebben we dat nog niet meegemaakt. En dat is ook natuurlijk wat je in de natuur wel merkt. Hoe vroeger en hoe dichter dat tegen het broedseizoen aan zit, ja, hoe gevaarlijker en hoe funester dat ook voor de natuur is. Wordt 2026 het nieuwe 1976, denkt u? Ja, misschien wel. En wie het slot graag weer met water in de gracht wil zien, moet nog even geduld hebben. Een paar regenbuien zijn namelijk niet genoeg om de gracht weer te vullen. Voordat hier water staat, zal eerst die grond moeten opladen ook. Om überhaupt dat water te kunnen vasthouden. Als we hier nu een emmertje water zouden neergooien, ja, dan is dat binnen een paar minuten weg.
De eerste regenbuitjes staan trouwens gepland voor dit weekend, maar daarmee zal die slotgracht dus zeker nog niet gevuld zijn. Ja, zullen we het doen? Nog gewoon even 1 keertje terug naar gisteravond? Het is gewoon geweldig. Ik heb er helemaal naartoe geleefd. Kun je omschrijven wat je precies ziet als je door de bril kijkt? Een soort van oranje zon en dan een grote hap eruit of een kleine hap. Het meeste deel van de zon is wel een beetje verduisterd. Kijk, hij is nu aan zijn hoogtepunt. Hij is nu naar 90%. Ja, het is wel heel speciaal. Ook met iedereen hier op de dijk. Dus maak je niet elke dag mee natuurlijk. Dus dat is wel leuk. Het weer dan van vandaag. Een zonnige tropische dag met temperaturen van ruim boven de 30 graden. Morgen dan opnieuw 30 tot 36 graden, maar in de avond of nacht en vooral het weekend volgen dan enkele onweersbuien. Het gaat dan ook afkoelen. Zaterdag 26 graden, zondag nog maar 23 graden. Tot zover het Zeeuwse nieuws van vandaag. Meer nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op onze website omroepzeeland.nl. En ik wens je voor nu nog een heel mooie avond.